Goedemorgen en welkom bij weer een nieuwe vlog. Mijn naam is Patrick en ik ga jullie meenemen op vlogavontuur. Je kunt het wellicht wel raden, want waar ga ik de dag mee beginnen? Jawel, met koffie. In mijn vorige vlog had ik al verteld dat ik mijn auto heb gefremd. De auto was eerst zwart en die heb ik naar de oké gefremd. In de vlog van Boas kwam ik erachter dat je dus een bekeuring kan krijgen. Van 50 euro. Als de kleur van je auto afwijkt van de kleur op je kentekenbewijs. Ik had altijd gedacht dat dit niet nodig was, omdat ja, je originele kleur is nog steeds zwart. Alleen het gaat er dus om welke kleur het meest zichtbaar is. En ja, dat moet op je kentekenbewijs staan. Nou ja, dat blijkt dus gratis te zijn, dus kleine moeite. Dus laat ik dat maar eens even gaan aanpassen. Dus ik zit hier op de site van het RDW. Kleur van uw auto aanpassen. Ook als u uw auto of kampeerwagen tijdelijk een andere kleur heeft, carwrappen, geeft u dit aan ons door. Blijkbaar moet dat dus echt. Zo werkt het, vul het formulier in, bla bla bla. Kosten. Het aanpassen van de kleur op het kentekenbewijs is gratis. Dat is altijd goed. Kleurverandering aanvragen. Met dit formulier kunt u kleurwijziging van uw personenauto of kampeerwagen tot en met 3500 kilo aanvragen. Laat het maar ingevuld dan. Kenteken. Meldcode. Ik heb mijn kentekenbewijs al opgezocht. De nieuwe kleur. Je hebt echt maar heel weinig keuzes trouwens. Je kan maar uit 10 kleuren kiezen. We zeggen grijs. Dus grijs. De auto is gewrapt. Bijlagen aanleveren. Je moet dus een foto meesturen. Bam, verzenden. Ben benieuwd. Je krijgt dus een nieuw kentekenbewijs. Schijnt. Kost niks. Het formulier is verzonden. Mooi. Ben benieuwd. Ik laat het weten als mijn nieuwe kentekenbewijs binnen is. Oké, sommige postbezorgers die zijn echt lui. Sorry voor degene die wel hun best doen. Maar sommige. Ik woon namelijk onderaan een stoepje. En dan heeft de postbode geen zin om naar beneden te lopen. En dan bellen ze gewoon aan bij het bovenste huis. Oh ja, de buurman is niet thuis. Kan ik hier mijn pakketje achterlaten? Nou ja, toevallig heb ik een videodeurbel. Dus weet ik of ze geweest zijn of niet. Nou ja, deze postbode is dus niet geweest. Dus ik kreeg van mijn buurvrouw die bovenaan woont, kreeg ik een berichtje. Ja Patrick, de postbode heeft weer eens een keer een pakketje bij ons bezorgd. Nu vinden ze dat niet erg, maar ik bedoel, wat voor moeite is het voor de postbode om even naar beneden te lopen en even gewoon mijn pakketje af te geven bij het huis waar ik gewoon woon. Want als ik niet thuis ben, heb ik voor de postbode altijd een plekje waar hij me af kan leveren. Dus het is gewoon geen excuus. Maar ja, als ik een klacht indien, wat ik dus al eens een keer gedaan heb, dan krijg ik te horen, ja, je was niet thuis. Nou ja, onzin wat ik al zeg. Ik heb dus een videodeurbel, dus ik weet precies of die geweest is. En dan zijn ze gewoon niet geweest. En dan vind ik het gewoon makkelijk om te zeggen, ja, hij was niet thuis. Wat ik al zeg, sorry voor de postbodes die wel hun best doen, maar deze is gewoon aan het liegen. Want ik ben dus, ik ben dan wel niet thuis, maar ik heb wel de videodeurbel. Dus ik kan gewoon zeggen, geef hem maar daar af of leg hem maar daar neer. Dus nu moet ik weer op en neer rijden naar huis om een pakketje op te halen. Het is even niet anders. Een maatje van me die zit veel op Twitch. En die wilde dus graag een oprolbaar greenscreen hebben. Nou ja, dat heb ik maar even voor hem geregeld. Ik ga hem even een berichtje sturen. Ik ben benieuwd wat hij ervan vindt. Dan kan hij hem straks even opkomen halen. Misschien wel even leuk om te vertellen. Ik heb een nieuwe boot gekocht. Jullie hebben mijn oude boot denk ik nog nooit gezien. Ik had een Uttern. Dat is een consoleboot. Met 50 pk. Nou, die ga ik dus tegen de zomer weg doen. En ik heb een nieuwe besteld. En die nieuwe die komt, denk april, mei, hoop ik. Dus erg benieuwd. Het is alleen niet deze. Ik zit wel in een boot, maar deze boot heb ik gevrept. Dus vandaar dat ik in deze boot zit. Ik ga nu niet zeggen welke boot ik heb gekocht, maar ik heb in ieder geval een witte boot gekocht. Met een buitenboordmotor. En hij is snel. Dus wil je weten wat voor boot ik gekocht heb? Blijf mijn vlogs kijken. Ik ga het een keer bekendmaken. Ik weet alleen nog niet wanneer. Ook deze boot is wel erg vet hoor. Kijk. Vette bank hier om te zitten. Ik denk dat je hier wel met 3-4 man achterin kan zitten, geen idee. En dan kuipstoeltjes voor de passagier. Stuurderstoel. Voorin, ja, het is nu even een bende omdat we bezig zijn aan die boot. Een rondzitje. Ook dit is wel een vette boot. Misschien lijkt die er wel op. Geen idee. Ook deze hebben een Fusion radio. Dat is eigenlijk volgens mij wel een beetje het meest gebruikt op een boot. Dus ik heb dezelfde.
En deze boot heeft dan wel iets gavere speakers. Hier zit ook licht in, dus dat is wel echt super vet. Ik heb ook Fusion speakers besteld, maar dan zonder licht erin. Dus ik ben erg benieuwd hoe dat gaat klinken. Het zijn 4 keer 280 watt speakers, dus dat zal hard genoeg moeten kunnen, denk ik, op het water. Dus ik kan niet wachten tot die komt. Maar ja, ik moet toch nog even geduld hebben, want hij moet nog gebouwd worden. Zo'n zwemplatform, dat zou ik ook wel willen. Dat zie ik wel zitten. Ideaal, joh, als je wil zwemmen of als je wil wakeboarden, kan je hier mooi eventjes je wakeboard opknopen. En dan kan je erachter gaan hangen. Dat zou ik ook wel willen. Maar bij deze boot heb ik dus gevrapt. Kijk, deze zijkant, die was wit. Die heb ik nou helemaal zwart gemaakt. Dat geeft de boot toch net even een stoerder uiterlijk. Moet ik straks mijn boot ook gaan vreppen? Ik twijfel nog een beetje. Aan de ene kant zou ik het wel heel erg vet vinden. Maar dan wil ik ook wel echt een vette print. Of een opvallende kleur. Of tekst erop. Mocht je ideeën hebben voor hoe ik mijn boot moet gaan vreppen, laat het even in de comments weten. Ik ben erg benieuwd. Je hebt boten natuurlijk in diverse soorten en maten. Je hebt jachten, je hebt speedjachten, je hebt speedboten, je hebt sloepen, je hebt consoleboten, openboten, rubberboten, rips van die snelle rubberboten. Ja, de keuze was reuze om het maar zo te zeggen. Dus het was best wel lastig om een keuze te maken wat voor boot ik wilde. Bij mijn keuze heb ik in ieder geval dus afgewogen dat die achter de auto kan. Dat kan ik in ieder geval zeggen, de boot kan achter de auto. Achter het huis bij mijn ouders kan liggen in het water. Dat ik er met vrienden op kan varen. Dat ik erachter kan wakeboarden. Dat ik er toffe dingen mee kan gaan doen. En dat is eigenlijk, dat waren eigenlijk wel mijn punten voor een boot. Ja, is het een sloep? Is het een consoleboot? Is het een open boot? Of is het een speedboot zoals ik net liet zien of die ik gevrapt heb? Ja, dat is even de vraag natuurlijk. Misschien dat iemand raadt welke boot ik heb gekocht. Volgens mij moet ik echt vroeger naar bed gaan, want af en toe echt moe. Nou, ik ben benieuwd. Ik kom net bij een klant vandaan, maar het is ondertussen over 9. En eigenlijk wist ik dat al wel toen ik naar die klant ging, dus ik heb netjes een verklaring ingevuld. Het is niet dat er helemaal niks rijdt vandaag. Het is wel lastig, want normaal gesproken als ik bij een klant vandaan kom, dan rijd ik vaak toch nog even langs kantoor, nog even wat dingetjes doen, maar mag misschien wel omdat ik een verklaring heb, dat weet ik niet. Maar het is niet per se nodig vandaag, dus laat ik het maar even niet doen. We gaan nu vanaf het industrietrein ons dorp in. Maar dan, dat is toch behoorlijk rustig hoor. Ik zie echt helemaal niemand op straat. Geen auto, geen mensen, niks. Echt heel rustig. En wie is er altijd blij dat ik thuis ben? Hé, hey, Marco. Pakootje. Ja, mijn kat is ook altijd blij dat ik thuis ben. Dat is ook de enige die altijd blij is dat ik thuis ben. Is ook niet zo lastig trouwens. Op, ga maar binnen, het is koud. Het zou eens niet waar zijn. We komen nog maar net thuis. En je wil al gaan eten. Hé? Marco? Nu gaat hij heel demonstratief eten. Baasje, zie je dat dan niet? Mijn brokjes zijn bijna op. Hé, hey, moet ik ze even bijvullen, monster? Hé, moet ik ze even bijvullen? Aan de kant. Zo, hij heeft weer brokjes. Eet smakelijk. Hé, hey. Hij trekt zich er echt gewoon niks van aan. Hallo, aandacht. Nee, geen aandacht. Beestje is aan het eten natuurlijk, dus die wil niet gestoord worden als hij aan het eten is. Vond je dit nou een leuke vlog? Klik dan op abonneren, duimpje omhoog en dan ga ik nog veel meer vlogs maken. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer!